Op een school die natuurlijk verscheurd is door verdriet. En dus voor mij zagen de dagen eruit. Ik ben tussen heel verdrietige collega's geweest. En met mensen met heel veel vragen. Met ouders die hun kinderen met veel vertrouwen hebben weggestuurd voor een schoolreis. Voor een schoolkamp zelfs. Dat is eigenlijk de mooiste periode, hè? Dat is een afsluiting. En die hebben dan dit zien gebeuren. En ja, dat is voor iedereen hier verschrikkelijk. Ben je zelf ook ouder, als ik dat mag vragen? Ja, ik ben zelf ook ouder. Ja, dat klopt. Van 3 kinderen die ook allemaal op schoolkamp zijn geweest. En ik kan me ook dan nou in ieder geval inleven in de ouders die hun kinderen op schoolkamp wegsturen en de verwachtingen daarvan. Wat gaat er nu de komende dagen gebeuren? We hebben vandaag gepraat, gehuild, een beetje muziek gemaakt, gezwegen, gepraat over het verdriet dat er is. En ik denk dat dat de komende dagen doorgaat. Dit is een trauma voor Axel en ik denk voor heel Zeeuws-Vlaanderen. En zeker voor deze school, dat gaat nog heel lang door. En daar gaan we zo goed mogelijk de kinderen en de medewerkers van de school in begeleiden. Ik zag dat vanochtend de kinderen op school waren. Gaan de lessen de komende tijd ook gewoon door? Nee, de kinderen zijn op school en de school blijft open als het kan. Maar het gaat niet meer om onderwijs of om de lessen. Het gaat om samen zijn en om het verdriet te verwerken of mee om te gaan. En er samen te zijn, daar gaat het de komende tijd om. En daar gaan we maandag mee verder. Zien de medewerkers het nog zitten om die taken op te pakken? Het is loodzwaar, hè? Voor hun, de band met kinderen, hun directeur, hun geliefde directeur die ze verliezen. Dus dat is de vraag van maandag. Van hoe gaan we dit zo goed mogelijk samen doen? Welke begeleiding is er nodig om het te kunnen? En van persoon tot persoon zal het verschillend zijn hoe zij ermee omgaan. En dat mag. Er komen hier heel veel mensen langs om bloemen te leggen. Helpt dat jullie? Kijk, dit is enorme steun die we krijgen. Via bloemen, via berichten, via telefoontjes. Alle scholen in Zeeland die de vlag half stok hangen. Dat helpt enorm. En tegelijkertijd is gebeurd wat gebeurt niet terug te draaien. Maar het feit dat je gesteund wordt, dat helpt natuurlijk. Daar zijn we ook dankbaar voor.